Hallo allemaal, welkom bij Bianca's Home Cooking. Ben je net als ik fan van eendenpannenkoekjes? Helaas, dat gaan we vandaag niet maken. Maar ik ga jullie wel een heerlijke variant hierop laten zien. Namelijk pannenkoekjes met knapperig rundvlees. We beginnen met het stomen van de pannenkoekjes. Ik heb water opgezet in een pan en de stoommand met bakpapier bekleed. Hier doen we de pannenkoekjes in, met de deksel erop en laten dit 5 minuten stomen. Ik heb biefstuk in zeer dunne plakken gesneden. Dit gaan we door 2 eetlepels maïzena wentelen en daarna frituren. Als je deze video leuk vindt, klik dan op de like-knop en abonneer op mijn kanaal voor nog meer kook- en bakinspiratie.